Ja, hier in het algemeen zie je terug in totaal 4 reizigers die hier staan. Zeg, er is meer fietsverkeer dan mensen die de bus nemen. Ja, de reden dat er zo weinig reizigers zijn. Ten eerste, de bus stopt hier. Vaak moet je 30 minuten te voet stappen tot je bestemming. En punt 2, de tarieven zijn abnormaal. Ik zeg, naar Vogelwaarde betaal je bijna 6 euro. Dan ga je naar Terneuzen, ben je ook direct aan dat tarief. Dus voor een rit heen en terug ben je snel tussen de 10 en 20 euro kwijt. En dat is dan nog met een overchipkaart. Ik zeg, je hebt hier ook een ticket per uur, zoals bij de lijn bijvoorbeeld. Dat kost ongeveer 10 euro. Dus ze hebben de 10-rittenkaart geannuleerd. Dus er was een 10-rittenkaart, dus 1,50 euro per rit, zoals bij de lijn. Dus vanaf januari nu is dat er niet meer. Dus wat zie je natuurlijk, de bus rijdt totaal leeg, of met enkele reizigers. Je hebt hier ook zo dadelijk de lijnbus vanuit Vlaanderen, dus de lijn 22. In de ochtend wordt die hoofdzakelijk genomen door de studenten. Maar nu is er op verschillende plaatsen terug afstandsonderwijs, dus dat maakt, ook in België bepaalde locaties, dus dat maakt dat je terug thuis blijft en de bus niet nodig hebt. Hè. Nou, die bus is daar net, is hier. Dus de lijn 22 komen vanuit Sint-Niklaas. Die bus is natuurlijk van absoluut belang, dus even na 7 uur en even na 8. En dan moet je wachten tot na 10 uur. Ik zeg, dat is de enigste vervoermiddel om verbinding te hebben tot Sint-Niklaas en eventueel het station. Hè. Dan kan je ook overstappen met de trein naar Antwerpen. Het is bijzonder rustig nu. Dus de werkwijze in de ochtend is nog altijd, je komt uit Vogelwaarde, Zaamslag, Kloosterzande. Je stapt uit de bus 10 en je stapt over op de lijn. Het is wel vanuit Vogelwaarde gemiddeld 30 minuten tot hier. En dan met de lijnbus nog 3 kwartier. Dus je kan de vroegste in Sint-Niklaas zijn, feitelijk om 8 uur. Of om 9 uur dan de volgende. Maar je kan bijvoorbeeld niet in Sint-Niklaas zijn om 7 uur. Dan rijdt de lijnbus feitelijk nog niet. Dat is hier een grensbus. Dus je kan pas vertrekken even na 7. Zo, ik ben hier aan de voormalige spoorlijn Sint-Niklaas-Hulst. Nu komt de bus eraan van Hulst busstation richting Sint-Niklaas. Ook 3 reizigers. Ik zeg, het is overal een lage bezettingsgraad, want vele studies zijn terug hervat op afstand. Die ook een school in Hulst is recent teruggesloten, of praktisch gedeeltelijk toch.